Ja, vanavond is het supersessie en dat is dus één keer per jaar. Laatste maandag van november vieren we eigenlijk gewoon het zoveeljarig bestaan. Vandaag is dus het zesjarig bestaan van de NL-sessie. En dan gaan we door, zoals in de goede oude tijd, toen jazz begon in New York, tot 5 uur 's ochtends. Mooi is dat doordat mensen wel respect hebben voor de muziek, dus niet alleen maar lopen te gillen en feesten, maar ook echt af te wauw, er staat in één keer een podium en dan wordt het allemaal stil. En dan gebeurt er iets magisch en dan ontstijgt het even gewoon de middelmaat. En dat gebeurt hier gewoon af en toe. Dat is echt te gek. Aanbod van muzikanten op de supersessie is altijd redelijk overweldigend. Ik bedoel, het is natuurlijk altijd oké om als zangeres op een sessie te gaan zingen, maar vaak dan kan het net wel iets hogere drempel zijn omdat niet iedereen zin heeft om weer met je bellen te gaan spelen. Maar Daan die zegt dan hier, oké, nu komt Esther zingen met deze mensen en dan mag ik gewoon het lied kiezen. Hier is het veel, ik voel me hier altijd wel welkom als zangeres. Has this been going on? Ja, het is hier, wat ik al net al zei, een beroemd plek geworden. Het is mensen ontmoeten elkaar hier. En er wordt, vind ik, meer geïmproviseerd, beter naar elkaar geluisterd dan op andere plekken. Daan, pianist, is echt gewoon behoorlijk on top de hele avond. En zorgt dat de goede mensen bij elkaar komen. En goed geluid, de spullen zijn voor elkaar. Weet je, er is ruimte en er is echt aandacht voor de muzikanten.